is net slagen, krijg ik geen antwoorden. Een onmogelijke opdracht. Dus ik lees bij deze in functie del. Voor oud-wethouder Jouke Douwer-Vries van Noord-Est-Friesland is het juist een drege dag. Na het hij juster zien ontslag in Tjenne. En van de morgen alle jaar appjes, telefoontjes en zo wat heen. Ja, dus het is een rollercoaster even. En ik ben er nog steeds wel van Oerijmers. De spandoeken die je er efter mij hongen binnen voort, want er komt voor eerst geen AZC in Dokkum. Zelfs de coalitie is klapt op dit onderwerp. Sin is uit de coalitie wij stapt. Het Pieneholle dossier AZC in Dokkum en waar dan in de stad rent al een ier en wie een vrije kwestie binnen de partijen. Doch kwamen de drie partijen, FNP, gemeentebelangen en Sin, er net mij signaal uit. Het breekpunt wie een moosje die het verskate partijen, waaronder FNP en gemeentebelangen, in Tjenne hebben en werd Sin haar net in fine koe. In die moosje waard aan het college opdroegen om zo gauw als mogelijk onder de gang te gaan met statushouders en te stoppen met het AZC-proces. Voor Sin wie dat de spreekwoordelijke drip die de amer oer in die. Ik vind het heel schande voor de gemeente. Want ik denk dat net alleen ik, maar ook Rebecca Slijver, dat wij hele goede dingen doen. Dat werkt het verhaal van de weken. Jongens, kunnen we er maar elkaar uitkomen, want we doen meer als een AZC. Als dan het antwoord van je coalitiepartner is nee, plan uit nee, ja, dan is op een gegeven moment dan kan het net meer roos. Er is zelfs voor de Riesgeerkomsten justerjoen nog een spoedoelis optuigen, maar ook daar kwam geen wetter bij de wien. De oud-coalitiepartners oer de breuk. Nou, ik ben heel eerlijk, we hielden het verwachten. Waarom? Omdat het een heel groot twistpunt binnen de coalitie wie mijn AZC of net. Ja, je weet dat je op dit dossier, het AZC-dossier, net hetzelfde denken. Hè. Dat hebben we wanneer vrij in litten. Maar dat dit dan uiteindelijk bad, ja, dat is toch wel jammer. En dat zeggen we eigenlijk toch net helemaal onkomen. Zij hij elke keer meerderheden zacht bij de horenpartijen. En nou hebben wij dat die en dat accepteren ze net. En dat is gewoon heel jammer, want wij hebben gewoon de democratie past. Ik ben net van de politiek, ik zit net bij de fractie lezen. Dus ja, je zorgt het wel om je heen gebeuren. Het weet ik net helemaal dat wij hier van ondersteboppers wieren. Maar ja, het is wel schande dat we 2 betoefde wethouders hier mooi verliezen. Hoe het nou verder maat met het college in Noord-Est-Friesland is nog maar de vraag. Aankomende maandje komen alle fractievoorzitters bij elkaar om te praten over de toekomst van Noord-Est-Friesland. Noodzin uit de coalitie wij is, betekent dat de coalitie 6 zitten nodig had voor een meerderheid in de gemeente. Of dat slaagt en wanneer dat slaagt is nog maar afwachten. Het lijkt in elk geval een tiegedreven puzzel.